23 maanden geleden is hier de laatste wedstrijd gehouden. Dat we doen een van de mooiste, het NK Vrije Standaard, wat we hier elke keer hebben. En ja, ik zeg al, 23 maanden geleden is hier voor het laatst cross. Dus voor het eerst werd je crossed, helaas nog zonder publiek. Maar je show wel, het rennerskwartier zit vol, dus het wordt een geweldige dag. Ik weet wel dat het weer zij is dat ze graag blij binnen dat ze los kennen. Zelf die binnen die had er echt ook risselijk zin in. Ja, dat juist ook alles. De auto's, daar had 2 jaar om werken kent. Ik zei juist er al bij al je foto's voorbij komen van auto's die kleerst in, ze ziet eruit als nee. We worden auto's nou juist op keur. Het is eigenlijk puur de veiligheid. Ja, dat is echt het belangrijkste wat de club had. En, de veiligheid moet goed zijn, de gordels, de kleren, de rolkooien, de stoel, alles moet gewoon van elkaar zijn. En dan moet je hier David gas indrukken. Ik vond het verschrikkelijk. Dat verveel je, want je zaterdag dan ben je bij de cross. En dan ben je thuis. En dan maak je weer wat oorziekje op dat moment. Dus ik ben blij dat de cross de jood is. Er is geen publiek bij. Hoe is dat nou? Ja, ik vind het jammer. Het is toch de sfeer is voort. Er is geen gejuich, er is geen geboe, er is niks. Maar ja, dat is nog hoe het zit en ik ben blij dat we weer maaien. In de rennerskwartier is de sfeer zo geweldig. Iedereen is ontladen. Echt, er valt de last van de schouders af. We mogen eindelijk. Alleen maar blije gezichten. Er zijn net eentje, al zal ik in bocht 1 over de kop slaan en de hele boel kapot hebben dat ik klaar ben vandaag. Die glimlach krijg je vandaag niet meer van mijn gezicht af. Want we zijn er weer. Na 1,5 jaar mogen we eindelijk gewoon weer hier aanwezig zijn. En eigenlijk weer gewoon weer racen. Het heeft eigenlijk te lang geduurd.